professor Snuip Snot van de beste boot. Hey, de maai die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Pieter, Romke en professor Snoort zullen maar hadden allen een boekmaatje. Maar het wol net zo goed. En wat had de professor daar nou tekenen? En, hè? Wat vind je daar nou van? Pieter en Romke besjuggen de tekening van alle kanten. Ze kunnen er kop nog stut om vinden. Mooi, hè? Romke gaat haast onderste boppen staan om het maar beter zien te kunnen. Ja, wat zal ik ervan zeggen? Ja? Daar is een mooie vogelmakkersnoot. Ja, die lange poorten, die binnen heel apart. Ja. En dat binnen de vierken denk. Hè? Een vogel en poten en vierken. Ga je me stront in de eigen? Ja, dat ben ik. Ik ga mijzelf tekenen. Pieter en Romke staan er wat onnozel te zien naar de lelijke professor. Wat een het mogen wat. Na je skofke kan Snoort weer praten. Als de tekening net goed genoeg is, dan moet er maar een oorplaatsje bij. Het is hem ik alle jaar wel best. Pieter is blij dat hij het papier voor het boek had. Dan kent de mensen niet mis maar gaan. Hier kunnen wij een heel mooi boekje van maken. Vind je met net? Ik ga een rollen vol. Huskepapier. De wc. Nou, van zo'n papier kist op dit boekje meisje schuffert. Nee, zo'n papier, dat is voor het afwaaien van die... nou ja, dat weet wel. Ja, ik dacht, zo'n hele rollen vol, dat kan mooi. Nou, Verslaan brengt Pieter het papier vanuit Huske. De bisten houden al wel in de gaten dat het maatje van het boek net samenkleer is. Het hier zo mooi west, een eigen boek. In een riest professor Snoort oerijn. Hij griept het oude boek met uitvindings en verdwijnt naar zijn uitvinderskamerke. Wacht even. De orenbisten rennen de gauw achterom. Ja, wat stom van mij, wat stom van mij. Ja, dat ik ze net verder rond dacht. Je stiert het. Ja, boekenmaatje, ja. Fjouwer wilgetoekjes, ja, die had je ook. Mooi, twa. Oh, de kranten. Ja, die dokter. Roze bladje poeier, waar had de roze bladje poeier? Oh ja, daar, mooi. En nog wat water. Ja, oh ja, een flesje zwart inkt. Nou, alles even goed. Zo, ter onmarkening hebben. Zo. En dan even op het vuur zetten. Zo. Nou, ik doe van alles een beetje meer. Dan is het vast beter. Zo, kleer. Het wordt met een oerke sieren en dan is het saffier. Pieter zit zo lang weer tussen de boeken bij Romke. En ze eten en ze drinken wat. Romke en Pieter binnen zo nieuwsgierig. Zou professor Snoort echt een boek uitvinden kunnen? En dan... wat is dat? Het komt dit een keer maar van de professor. Hallo. Mijn uitvinding is klaar. Ja, kom je maar. Kom maar. Ze draven naar Snoort zijn kamer. De deur gaat open en dan... zeggen ze wat ze nog nooit zien hebben. Uit de pannen vliegen boeken de kamer in. En ze kletsen op een vlierdel. Romke krijgt haast eentje in een mollenholloen. Oh, boeken. Alle keer boeken. Ja. Hoe is het mogelijk? Alweer een boek. Ja. En nog een. Oh, ja. Ik ga toch wat te vol in de pannen dingen. De andere keer maar wat minder. Na een skofke spuit het de pannen geen boeken de kamer meer in en laat de vlier vol. Romke klimt op een bulte en visket er een spannend boek uit over vleermachines. Oh, dat is mooi. Pieter Patat vindt hij een oer patatbakken. En professor Snoort zucht een prachtig boek over wetteruitvindings. De wien goelt nog om de aardarken, maar de bisten jaren niet. Ze zitten op kop en eren in de boeken.